Komt-ie. Alsjeblieft. Lokmeesker. Iepenen. Ja, braaf. In Hurregariep is tierstje het zaaneemde voedselpark iepenen. Een green gebied dat aast volop bjem en strukken groeien. Het voedselpark is online ter compensatie van de bjem die het verlengd gienen bij de onlis van het tweede treinspoor. Ja, ik kist het nog net zo goed zien, maar wat we hier omplanten hebben is eigenlijk al die fruitbjem, al hier baaibjem, van alles en nog wat. We hebben meestal straks altijd helemaal vol en die bloeit het. Ik pluk een keer. Walnoten, kastanjes, maar ook kersen, proemen en baaien. Het is de bedoeling dat het park het hele jaar terug in bloei stiet. En boven dat mag je meesk en bist aast van de vruchten snobje. Vooral je een lekkere sappige appel of par. En als je wat meenemen wil voor naar je huis, je dan ook moesappels en stoofbarren. En dan ga je er dus ook wat doen. Het voedselpark had de stiel van de verneemde tuinarchitect Gerrit Vlaskamp. Liet een skoft in Hurregariep wennen. De heuvels, toch de kronkelige paden, de bosjes en de verspreidstaande bjem, het wetterke. En vooral ook de rode vormen. Je zit eigenlijk net een rechte lijn in het park. We hebben zichtlijn vanuit de heuvels, kist van de ene heuvel naar de andere heuvel zien. Kist vanuit de heuvels oer de geluidsval naar het omliggende landschap zien. Het zocht er nou nog wat keel uit, maar hoe net al te lange tijd is dit stukje Hurregariep een groene oase. Nicolai kan net wachten onder de eerste vruchten van zijn creatie plakje kin. Ik ben gek op de jastabes. Dat is een kruising tussen de zwarte baai en de kruisbaai. Ook rustelijk lekker, ook in jam. Honingbes haak ik nog nooit gehad, maar wel heel benieuwd hoe dat smaakt.